Ik heb haar gezien en hij was lustig op haar lappenhuis. Zo like lammetjes, flauw, haar oors flauw. En ook hier bij haar woenstel bij haar kamp was like a bloedspet. Haar oor was like flauw. Alle mijn opdracht was ik weet het. Op de einde was zo like één moet nou die koers van. Dus even. Oké. Ik heb tegen weet je. Dat is het wat ik heb om pak op te doen. Ze maar die pad van haar schouder af was toegemaakt. Ik heb weet het. Ik heb hem gevraagd, hoe kom like zo? En ik heb hem niet antwoord gegeven. Dus hij heeft nou niet met daghospitaal. Dus hij heeft mij van wat moet ik voor het daghospitaal doen? Ik vraag hem nou, kan ze me niet vertellen hoe kan ik kan zo niet? Toen ging hij me niet aan te klappen. Ik heb met een mes gestaan, letterlijk, in mijn handen om te halen, om te gaan stikken met een mes. Toen keer alle af. Want als een baby wat innocent kan, wat ik zou liever vervatten, wat geen zelf vangen kan, nog voor enige jaren. Nee, nou waar ze nou. Hoe kan loopt zij als hij onschuldig is? Dan samen bewijs hij is schuldig. Ik los op dit en dit samen. Hij moet maar vooruit en uit de ronde. Ik heb mijn kans al leven gevat. Hij moet vooruit en niet rond doen. Niks anders.